Het Waddenbelevingscentrum verhuist van Holwert naar Aquasoel bij Ljouwert. Corona had het belevingscentrum de das omdien. Ek kreeg het bedrijf geen subsidie meer van de gemeente Noord-Est-Friesland. Beheerder Maya Geluk had een dubbel gevoel over de deals dwongen verhuizing. Aan de ene kant vind ik het heel erg dat het belevingscentrum moet sluiten. Ik heb er 10 jaar heel hard aan gewerkt. Het was mijn idee, het was mijn kindje. We hebben dat met heel veel vrijwilligers hier uit Holwert gedaan. Altijd met veel plezier en veel inzet. Ja, en dan komt er door zoiets een einde aan. En dat is triest. Aan de andere kant, we hoeven het niet weg te gooien. Het blijft bestaan. Het wordt uitgebreid. Het krijgt een hele mooie plek in Aquazo. We gaan verder met ons verhaal over de Waddenzee. Voordeel is, we kunnen veel meer mensen nu bereiken om iets te vertellen over de diversiteit van de Waddenzee. En hoe belangrijk de Waddenzee is en hoe uniek de Waddenzee is. Ja, dat is natuurlijk wel heel mooi. Woensdag waren de laatste en zwierste dingen uit het pand hellen. Dat wie een megaklus. Het hier nogal wat voor in de ier om het Safir te krijgen dat de inhoud van het centrum net verlengen is zo. Nou, ik heb eerst contact gezocht met Delfzijl, het museeaquarium. En die mensen hebben mij ook gigantisch gesteund en geholpen. En meegezocht naar een oplossing. Het leuke is dat onze vissen, die straks naar Aquazo gaan, op dit moment logeren in het museeaquarium. En die hebben mij op het spoor gezet van Aquazo. Daar heb ik contact zelf mee gezocht. En Jeroen is komen kijken hier van Aquazo. Ja, die vond het een heel mooi verhaal. En helemaal bij hun in hun plaatje passen waar ze mee bezig zijn in Aquazo. Dus hij zocht iets en wij hadden iets en wij zochten ruimte. En zo hebben we elkaar gevonden. Voor Holwert is het een groot verlies, maar gelukkig is net je steende dit verlies tegenwies maar naar je plak. En zorgt zeker voor de toekomstmogelijkheden als Holwert door Zee werkelijkheid wordt. Ja, dit is een verlies voor Holwert. En ik hoop stiekem ergens dat als Holwert aan zee door mag gaan, dat daar een nieuwe plek komt met een bezoekerscentrum waar we ook weer het verhaal van de Waddenzee kunnen vertellen. En dat er misschien een samenwerking kan komen tussen Leeuwarden, waar het nu staat, en Holwert aan zee. En dat we ermee verder kunnen. Dat hoop ik. Dan zijn we het niet echt helemaal kwijt. Dan heeft het kans om nog terug te komen naar Holwert. En met de expertise van Aquazo kunnen we misschien dan een mooier centrum bouwen strakjes bij Holwert aan Zee.